De wien zorgt hier bij Haas het nog voor een koeltje, voor wat verkwolling. Maar verder is het al een hele warme dag. En de komende dagen staan in het teken van een tropische temperatuur van hitte. Wel, joen en vannacht. Ja, het is vrij helder. Joen, ik nog wel eens even wat bewolking. Vannacht ik nog wel eens even wat bewolking. En het wordt al een milde, zeg maar warme nacht. 15, 16 graden, misschien nog wel een graadje hoger. De wind komt uit het oosten en die is zwak. Zeg maar kracht 1 of 2, misschien is een lichte treien. Morgen wordt het al een hitte dag. Morgen hebben we flink wat zinnen. Morgen hebben ik nog wel eens een bewolking en morgen hebben we een benauwde, zoele dag. De temperaturen rennen op naar 29 tot 33 graden. De hoogste temperatuur in het zuidoosten, oosten en zuiden van deze provincie. Op Arloon is er wat verkwolling. Uiteindelijk ik wel wat van de kustgebieden, 26, 27 graden. En dat komt van rekening van die westelijke wind die zwak of matig is. En dan terug naar het weekend. Het eerste zomervakantieweekend. Wel, sneeuwen staan 29 graden, budget 30, 31, 32 graden in het zuidoosten van de provincie. Sneeuwen staan 28 graden en dat betekent nog altijd een tropische temperatuur in het zuidoosten. En op Manje hebben we het wat koeler, nou minder warm, maar ik zei ze 26 graden, bolzoel en kans op een ruin of tong erbij. Met die ruin of tong erbij kan ik in het weekend vaak komen. We moeten morgen maar wel even in het waarsje.